zit maar wat te tekenen en denkt, zo is het wel leuk. En dan werd dat gedrukt en denk, goh, ziet dat er leuk uit. En dan lever ik het even later bij de groenteboer en dan krijgen we 5 kilo aardappelen voor. Ik vind het heel lastig om het leven te begrijpen. Ik vind het ook moeilijk om erachter te komen wanneer je het nou eigenlijk goed en wanneer je het slecht doet. Maar ik word daar niet tobberig van. Ik vind het leven heel leuk. Ja, ik ben zo'n soort middelmatig mannetje. Niet zo dik en niet zo dun. En niet zo groot en niet zo klein. Een soort grijze kabouter. Achter de tafel zit die grijze kabouter. Voor hem een heel stapeltje zakelijke paperassen. Ergens anders ligt een mooi koffertje. En daarin zit het dagboek. Mooie kleine tekeningetjes staan erin. Met daarnaast, heel pieterig geschreven, een stukje tekst. Dat is mijn psychiater, verklaart het middelmatige mannetje. Ook op tafel liggen 6 vrolijke, langwerpige papiertjes. Geel, bruin, paars, blauw, groen en rood. En overal in Nederland zijn ze te vinden. De zonnebloem, de snip, de vuurtoren, het briefje van 10 gulden en natuurlijk de oude briefjes. Van 5 en 25 gulden. De grijze kabouter, het middelmatige mannetje, heeft ze ontworpen. Professor R.D.E. Oxenaar. Ik heb die vraag nog nooit beantwoord. Dus, dus voor mij, knisgod, ja. Geld, ja. Ik heb altijd wel over papiergeld gedacht. Maar ik denk dat het daar toch wel op neerkomt. Want wat geld ook in de vorm van papiergeld voor mij altijd gehad heeft, is iets magisch. Magisch? Ja, het is natuurlijk, nou, het is toch een beetje tover, hè, dat je daar zo'n lapje papier. En voor mij al helemaal. Ik zit maar wat te tekenen en denk, zo is het wel leuk. En dan werd dat gedrukt en denk, goh, ziet dat er leuk uit. En dan lever ik het even later bij de groenteboer en dan krijgen we 5 kilo aardappelen voor. En die man die zit met een blij gezicht het papiertje op te bergen in een ijzeren kast. En dus dan heb ik het idee dat daar toch een klein wonder gebeurd is. En geld heeft op allerlei manieren voor mij. Als ik, doordat ik dat geld ontworpen heb, kwam ik natuurlijk heel veel aanraken met de Nederlandse bank bijvoorbeeld. En dan krijg je van die wonderlijke verhalen dat geldtransacties soms alleen maar erop berusten dat op de ene stapel goud, daar staat een bordje met de eigenaar van het goud. En dat wordt dan na jarenlange onderhandelingen en woeste oorlogen of zo, wordt alleen maar dat bordje verzet voor het ene stapeltje op het andere. En verder ziet niemand iets wat er eigenlijk gebeurt. Maar er is een enorme verschuiving in geld, heeft er dan plaatsgevonden. En in die zin vind ik het, de abstractie ervan, dus het vertegenwoordigende, het feit dat dus dan zo'n papiertje iets vertegenwoordigt, dat is toch een soort magie. En dat merk je ook in films en zo. Dan, het eind van een film, van een gangsterfilm of zo, is vaak, of ergens middenin, het spannendste moment is dan, die koffertje gaat open, koffertje is meegekomen, koffertje gaat open en dan zie je al die gezichten, oh my god, hier heb ik ineens, zie ik 3 miljoen in werkelijkheid, dat is toch magie. Terwijl wat ze zien is een stapeltje papier. En dat heeft een vrolijke kwant, heeft dat een beetje zitten bedrukken met kopjes en vogeltjes en vuurtorentjes, maar verder is het een stapel papier, maar het heeft magie. Maar dat vertegenwoordigt zoveel. En geld vertegenwoordigt natuurlijk ook, doordat het
In grote hoeveelheden. Nou, in grote hoeveelheden vertegenwoordigt geld macht, hè? Dat geeft dan toch magie aan die... aan alle vormen die dat geld aanneemt. U ziet die bankbiljetten anders dan... dan ik bijvoorbeeld. Ik zie daar inderdaad mijn geld liggen. In dit geval vrij letterlijk. En u ziet iets anders liggen. Nee, ik zie ook datzelfde geld liggen, maar... voor mij is het natuurlijk een wordingsgeschiedenis. Ik heb de vorm die het heeft en de plaatjes die erop staan... heb ik al eerder gezien in mijn schedeltak. Ja, ik heb griep gehad, dus ik zit te hoesten. en dat maakt het anders voor mij. Dat is ook het verschil in het algemeen, denk ik, van iemand die... een training gehad heeft, een opleiding op een academie. Speciaal hier in Nederland waar ook vormgeving toch op kunstacademies gegeven wordt. Wat daar gebeurt is niet dat je een beter mens wordt of zo, maar je gaat anders kijken. En, bij mij heeft dus de lange training van letten op compositie, op kleur, op uitdrukking, op de effecten die een beeld kunnen hebben en de kleine verschuiving die je aanbrengt en dan wordt het beeld ineens anders en de uitdrukking die het heeft. Dat heeft mij veel gevoeliger gemaakt in het kijken naar dingen en ook selectiever. Dus ik kijk waarschijnlijk wat anders, alleen al op grond daarvan, nou ook naar dat geld, dan een ander. Maar bovendien heb ik dus hier zelf het beeld allemaal bepaald. Dus als ik dat geld zie, dan zie ik... bij de ene heb ik onmiddellijke associaties met een bepaalde droevige gebeurtenis of zo... tijdens het ontwerpen. En bij de andere dat ik een keer, weet ik veel, ik een keer opgesloten ben geraakt... in een beveiligd kamertje. Wat is dat allemaal? Nou, er zitten natuurlijk rare dingen aan geld vast... Onder andere dat het, ik heb het al gehoord, het heeft magie, het heeft waarde. Het is op een gegeven moment zijn die stapels papier miljarden guldens waard. Als het maar flinke stapels zijn. En dat gaat vrij gauw als je stapels duizendjes hebt en die zitten al feller gedrukt. Dan is dat een heleboel geld. Dus het maken van die dingen, het direct fabriceren, dus even los van het ontwerpen. Maar dat ontwerpen, dat doe je dan. Een deel van het ontwerp in ieder geval... in de directe nabijheid van de productie. Dus dan zit je in de fabriek, in de drukkerij Enschede in dit geval... die biljetten maakt en dan zit je zwaar bewaakt. Dan zit je achter drie ringen van gewapende mannen... en van elektronische beveiliging en van monitoren. Dus dan kan het wel eens gebeuren. Ik heb wel heel rare ervaring mee gehad... dat je op een gegeven moment s'avonds laat zit door te werken... je vergeet dat te melden en niemand weet het eigenlijk. En dan wil je naar huis gaan en blijken. Dus dat, je niet, dat de lift afgesloten is, want die werd afgesloten op een bepaald moment. En niemand had eraan gedacht dat ik nog in mijn kamertje zat. En nou, dan krijg je hele eigenaardige dingen. Ik heb een heel smerig verhaal over vertellen. Ik heb daar een keer... zo in nood gezeten, omdat ik vreselijk nodig een grote drol moest doen. Ik wist bij God niet waar. En ik ging me bellen naar de portier. Van, ik zit hier opgesloten, kan niemand... Ja, die meneer die is op zijn ronde. En dat kan nog wel een uurtje duren of nog wel langer. Dat is een heel smerig verhaal, hè? Nou, dan zit je daar en ik dacht, ja, wat doe ik nou? Dan weet je wat... Ja, ik kan dat onmogelijk hier in zo'n fonteintje gaan doen. Ik hield het niet meer. Kijk, zo'n heel primitief jongensverhaal. Ik dacht, ik neem een groot stuk pak. Ik doe dat maar. Nee, ik hield het echt niet meer. Het duurde maar. Dat was al anderhalf uur later. En, nou, dus dan had ik dat allemaal prachtig in papier. En dat draai je dan in elkaar. Dan maak je een pakketje van. Ik heb heel veel Sinterklaas-surprises gemaakt. Dus ik weet wel hoe dat leuk... mooi pakje van kan maken, wat er heel onschadelijk uitziet en heel keurig. En nog een papier eromheen, maar dat is dan toch een beetje warm. Dus dan denk ik, nog een papier eromheen en dan leg je dat pakje neer. En denk ik, hè, nou, dat is allemaal goed afgelopen. Komt eindelijk die bewaker en zegt, ja, meneer, niet kwalijk, meneer, we wisten niet dat u er nog was, had u toch even moeten bellen. Maar goed, die nemen mee
En ik pak al mijn tassen en koffers die ik bij me had. Zal ik het pakje even voor u meenemen, zegt die man dan. Dan loop je dus ineens heel bezopen door zo'n gebouw heen met zo'n waker die braaf met je drol onder zijn arm loopt. Hè? En wat was welk briefje is er toen ontworpen in die periode? Dat heeft met de 10 gulden te maken. Ja. Kind was, heeft u toen al bankbiljetjes willen ontwerpen? Of is dat later gekomen? Nou, ik heb wel als kind, dat heeft misschien wel mee te maken ook hoor. Ik heb als kind een drukkerijtje gehad. En dat is me ook altijd als een hele prettige ervaring bijgebleven. Ik heb als kind enorm veel gespeeld. Ik ben heel veel ziek geweest. En ook heel veel ziek dat ik eigenlijk helemaal niet ziek was. Maar dan vond ik het zo heerlijk om ziek te zijn. Ontzettend goed was ik in simuleren. En dan kon ik weken thuis blijven en met mijn eigen spullen bezig zijn. En daar was onder andere een drukkerijtje bij. En dat heb ik altijd fantastisch gevonden. Ik had van die rubber lettertjes en die kon je in zo'n houten schuifje stoppen. En dan kon je regeltjes maken. En dan met zo'n mooi inktkussentje. En dan kon je dat afdrukken. En dan, ik maakte mijn eigen briefpapier en ik had ook een echte drukkerij. Ik maakte dus voor allerlei verzonnen klanten, deed ik allerlei drukopdrachten en zo. Dus in die zin heb ik een hele vroege ervaring met de drukwereld. En dat is me eigenlijk altijd bijgebleven. Ik nog steeds, ik ben altijd verrukt van druk inkt en de lucht van drukkerijen. En, maar hoe kwam u dan als kind daar al bij? Ja, dat weet ik niet. Ik denk... omdat ik dat cadeau kreeg of zo. En dat weet ik niet hoor. Waarom ik dat nou zo leuk vond. Ja, waarom u dat nou meteen al zo leuk vond. Papier en drukken en inkt. Misschien wel omdat ik dus een duidelijk getalenteerde tekenaar ben. Ik vond, ik kon ook heel vroeg schrijven. En ik vond lettertjes meteen ontzettend leuk. Ik herinner me, ik was heel goed om dus vanuit het midden te beginnen. En dan met mijn rechterhand naar rechts een regel. En met mijn linkerhand naar links. En dan kon ik even vlug. dat soort dingen vond ik leuk. Ik vond ook het leren schrijven. Ik was ook, ik herinner me ontzettend goed hoe opgewonden was dat ik echt kon lezen. Ik heb boeken altijd, de lucht van boeken alleen nu nog hoor. Als ik kinderboeken en ik zit zo in de, ik vouw die open en ik zit zo in die rug te snuffelen. Dan is dat een lucht die me heel erg opwindt. Dat doet me helemaal aan mijn jeugd denken en aan de opwinding. Nou, misschien toch wel dezelfde soort abstractie, hè? Dat daar uit die boeken, ik zit gewoon in mijn bed, want ik zat altijd in bed te lezen en voor zover ik me kan herinneren, want op school kwam ik bijna niet, maar je zit in je bed en je hebt een stapeltje papier in je handen en je bent overal in niet bestaande werelden, want ik las toen ontzettend veel Paul Dufoix en hoe heet die, Jules Verne. En dus maanreizen en krankzinnige machines uit de 19e eeuw. En laserstralen die toen nog helemaal niet bestonden, maar daar al over geschreven werd. En dat heb ik altijd een fantastische ervaring gevonden. Dat herinner ik me heel goed dat ik dat toen al zo'n soort van bevrijding voelde. Ook van, nou heb ik niks meer met de wereld of met mijn ouders te maken. Nou heb ik een eigen wereld. Hè? De eigen wereld van professor Oxnard begon op 7 oktober 1929, toen hij in Den Haag geboren werd. Met zijn ouders en zijn broer woonde hij in het deftige deel van de stad. Zijn ouders waren vriendelijk, liberaal en vrijheid was troef bij het gezin Oxnard. Voor één ding had de jonge Oxnard enorm ontzag. Het officierspak van zijn vader. Mijn vader, die was reserveofficier voor de oorlog.
En daar had ik een buitengewoon grote bewondering voor. Vooral als die in dat prachtige pak verscheen. In zo'n, ik weet niet of iemand nog weet hoe officieren er in gala-uniform voor de oorlog uitzagen. Maar dat waren een en al prachtige hoge gouden kragen en sabel aan en een pet op met een enorme hanenpluim die waaide in de wind. En dan keek ik van boven uit mijn kamertje naar beneden en dan ging mijn vader met mijn moeder naar een officierenbal van reserveofficieren. En ik vond het mateloos mooi en ik speelde ook altijd met soldaatjes. En ik had dus groot ontzag daarvoor. En ik heb ook hele ja, enorme indruk op mij maakte dat in 1939 moest mijn vader was gemobiliseerd, moest dus als reserveofficier moest hij opkomen en in dienst komen. En toen was hij niet zo ver van mijn huis af gelegerd in de Waalsdorp kazerne Waalsdorp aan het eind van de Alkmaarlaan. En wij woonden daar dus niet zo vreselijk ver vandaan. En ik zat op school. U was een jaar of 11 of zo, 12? Ik was toen 9, bijna 10. En was dus nog een jaar voor de oorlog. En mijn vader, die vond het dan leuk. Maar mijn school was dus ook niet zo vreselijk verder vandaan. En dan was ik op het schoolplein. Mochten we om, weet ik veel, 11 uur 's ochtends of zo, mochten we allemaal naar buiten. Dat vond ik altijd weer heel prachtig. En dan al dat lawaai van al die kinderen. En dan hoorde ik in de verte rompen de bom, rompen, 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 pom, pom. Mijn vader vond het dan leuk om met zijn hele troep, kwam die met zo'n hele compagnie. Die kwam dan helemaal aan het eind van de straat de hoek om. En dat hoorde ik dan boven al die herrie. Ik denk, oeh, daar komt mijn vader. Want wat je dan zag in de verte was dus zo'n hele troep grauw-groene soldaten. Want het was een hele andere kleur dan nu die uniformen hadden. Allemaal met die helmpjes op. Een tamboer voorop. En die liep er trots trommelen. En daarachter reed één paard. Want dat was de commandant en die zat altijd te paard in die tijd. En dat was mijn vader. En die zat dus met een helm op dat paard. En die kwam roffelend met de troon, kwamen die kiende dat precies uit. Dat hij dus met die hele compagnie kwam die straat inlopen als de hele school buiten was. En dan was hij dus vlak voor het schoolplein. En stond ik inmiddels al met mijn neusje tegen het hek gedrukt. Van, goh, is hij. En dan riep hij vanaf zijn hoge paard, compagnie, halt! En omdat mijn vader dat riep, stopte al die mannen, hè, zo'n hele straat lang met soldaten. En die stopten dan allemaal omdat mijn vader het wou. Dat vervulde mij met diep ontzettend. Die man, die kan toch wat. En ook al die pakken. En dat was, nou, die hele school werd natuurlijk stil. En dan mocht ik het hek uit als enige jongetje. En dan ging ik naar dat grote paard waar mijn vader bovenop zat. En dan mocht ik een klontje aan het paard geven. En dat weet ik nog heel goed dat Uiver heette. En dan zei ik, dag Uiver. Met een heel klein stemmetje. Want ik was tamelijk geïntimideerd dan. En dan kreeg die snow van Briester dan zo'n beetje. En dan riep mijn vader weer voorwaarts mars. En dan begon de trommel weer. En dan ging die hele, nou, dat was natuurlijk verpletterende indruk. En ik vond het allemaal prachtig. En dat is dus voor mij een totale omkering geworden. En dat houdt ook nooit meer op. Dus als je omkering? Ja, omdat dat waren de dingen die voor mij dus de veiligheid betekenden. Dat was een vanzelfsprekende autoriteit. Als ik naar huis ging, dan waren er mijn ouders. En dan was er een tuintje en dan was daar de keuken. En dan was daar ook zelfs nog in die tijd een dienstmeid die keurig in de keuken at, als wij aan tafel aten en met een belletje en dan mocht ik binnenkomen. Die had ook een kamertje in me boven, dus alles was veilig. En in één moment keerde dat om tot totale onveiligheid en geen enkele gezag meer. En dat gezag wat er was had dezelfde vormen,
Namelijk weer uniformen, weer soldaten die allemaal in de rij stonden. Maar het was ineens een nachtmerrie geworden. Het is natuurlijk afschuwelijk als je dan 5 jaar lang, hè, vanaf 10 mei 40 eigenlijk constant zit in bombardementen, razzia's, hongerwinters. Maar dat is op zichzelf, geloof ik, achteraf gezien niet zozeer dat je door die spannendheid van de angst voor een bombardement of zo, nee, dat je daardoor zo geraakt wordt. Maar wat je het meeste raakt is eigenlijk al die dingen waar ik in geloofde, die blijken helemaal niet waar te zijn. Er klopt niets van. En wat er dan wel klopt, dat weet ik niet. Dat weet ik trouwens nog niet. Alleen, ik heb me weer laten beschaven, zeg maar. Dus, maar in wezen raakte ik, zeg maar, om het dramatisch te zeggen, op 10 mei 1940 mijn vertrouwen kwijt in volwassenen. Want die omkering was te absurd. En wat wel eens lastig is, als je een... Maar iedereen die dat meegemaakt weet dat natuurlijk net zo goed, en ik heb helemaal niet zoveel bijzonders meegemaakt. Maar ik denk dat iedereen, als je geroken hebt, als je werkelijk, en zeker denk ik als kind, van mijn 10e tot mijn 15e, zeg maar, echt een fascistische terreur meemaakt, dus de bezetting, het wegvallen van alles wat recht en rechtvaardigheid is, en het verplaatsen in een totaal absurdistische vermomming van recht en orde, dat is tamelijk... Nou, dan kom je in een soort lichtledig te hangen. Ik heb daar hele grote moeite mee gehad. Het heeft ontzettende indruk op me gemaakt, omdat ik ook niet in staat was om het echt te verwerken. Daar was ik net te jong voor. Oudere mensen die in die oorlog terechtkwamen, die konden een houding aannemen. Ik kon het alleen maar waarnemen, ruiken. Het feit dat je vriendjes ineens een gele ster op hun jasjes moesten naaien. Dat ik bij een vriendje speel en zeg, oh, moet je kijken, kom eens hier aan het raam. Zei, nee, dat kan ik niet, maar ik kan niet aan het raam, want ik heb mijn ster niet op. En ik kan niet zonder ster aan het raam staan. En dat op de lulligste middenpaadjes van een deftige laan een bordje staat voor Joden verboden. Als ik met mijn Joodse vriendje de school uitkwam, dan moest hij op de stoep en ik in het paadje zeker. En dat soort totale absurditeit. Door mij ook, ik heb nog nooit een echte verklaring ervan begrepen. Waarom binnen 2-3 jaar kon onze centrale beschaving, de beste die we konden opbrengen in Europa, waarom kon die binnen 2-3 jaar ineens 6 miljoen moorden plegen? Wat hadden die Joden dan gedaan? Waar staat dat eigenlijk? Wat werd er bedreigd? Welke vreselijke vijand vertegenwoordigen ze? Er is nooit een reëel antwoord op gegeven. Het staat niet in de Wannsee-protocollen, waar het allemaal beraamd werd. Ik heb er nooit eigenlijk een goed antwoord op gegeven. Maar het wel ervaren. De waanzin, de absurditeit ervan. Dat laat je eigenlijk helemaal nooit los. Dat geeft je een... En dat is misschien ook de reden. Als je dat geroken hebt, als je maar dan ook heel letterlijk, hè, dus gewoon de lucht van een Duitse soldaat. Voor mij is natuurlijk de ramp, ik kan dat nooit echt onbevooroordeeld meer door Duitsland reizen of zo. Voor mij is het ik kan het niet abstraheren. Het is te zeer verbonden met een gemiddelde Duitser. Want die zag ik en die zag ik het doen. En dat heb ik mezelf ook vast voorgenomen, dat zal ik nooit vergeten. U zei net van die veiligheden waren weggevallen, maar ja, de veiligheden, uw ouders waren er toch nog wel? Nee. Niet? Dat wil zeggen, die waren er wel, maar die betekenden dus niets. De veiligheden waren weg in die zin
Ik zag namelijk dezelfde uniformen. Daar had je ze, hè, die ik zo prachtig had gevonden van mijn vader. En ze hadden zelfs dezelfde kleur in die tijd. Zo'n vaalgroene kleur. En wij hadden veel. We hadden voor de oorlog Oostenrijkse, op Oostenrijkse uniformen, geënte uniformen. En, maar ik zag ze dus ineens als de vertegenwoordiging van het totale onrecht. Van de totale absurditeit en waanzin. Mijn ouders, mijn huis, mijn tuintje, die veiligheid, die beschermen je niet tegen bombardementen. Die beschermen je niet tegen razzia's. Die hebben niets meer te betekenen. Ze hadden misschien wel een emotionele betekenis nog. Ja, natuurlijk. Natuurlijk, dat wel. Hele lieve mensen. En, maar voor mij, achteraf gezien, betekende het toch ongelooflijk sterk dat je maar zelf je weg moest vinden. De avonturen die ik meemaakte, buiten mijn huis, die heb ik praktisch nooit kunnen vertellen thuis. En er waren vaak ook hele schandelijke avonturen, omdat ik dus hele verkeerde dingen deed. Ik kroop door hekken heen. Ik had een vriendje waar we mee samen methodes hadden uitgevonden om door mijnenvelden heen te komen. En, om dan alle mogelijke handgranaten van Duitsers te stelen. Niet om in het verzet te gaan, maar om ze leuk te laten ontploffen en zo. En, ja, je leeft in een oorlog, dus je had een heel ander soort spelletjes. En, nou, dat waren niet bepaald dingen. Ja, wat je dan tegenkwam en wat er gebeurde. En dat je plotseling in een bombardement terecht kwam. Of plotseling in een razzia. Of plotseling in een evacuatie die weer zich buiten de sperruren uitstrekte. Waardoor je volledig in de vernieling raakte. Dat kon je allemaal je ouders niet vertellen. Mijn gevoel is dat ik daardoor heb geleerd enorm te relativeren. Heb ik nog steeds het gevoel. Wel erger dan toen kan het toch nooit worden. Dus valt allemaal wel mee. En, je krijgt er ook bepaalde waarderingen voor. Hè? Voor rust en vrede. Voor heerlijk eten en zo. Want dat vergeet je toch eigenlijk nooit wat echt honger is. Als je dat, want we hebben hier in de hongerwinter dus echt honger gehad. En gedurende toch een flink aantal maanden. En wat je dan overkomt, hè, dat je voor de eerste keer van het Zweedse witte brood at. Dat zijn natuurlijk toch op zichzelf eigenlijk fantastische ervaringen. Maar wat ik ermee zeggen wil, is dat in zo'n ontwikkeling, in zo'n oorlog, daar zat dus voor mij een iets onoplosbaars in. Ik wist niet wat ik ermee aan moest eigenlijk. En het lukte mij niet. Ik vond het dus een fantastische ervaring om op de academie te komen en te zien hoe aan vorige oorlogen kunstenaars vorm gegeven hadden. Maar ik merkte daar dat ik dat niet kon. U luistert naar Een Leven Lang, een programma van de NOS. In deze uitzending hoort u een gesprek met professor Oxenaar. De afgelopen 25 jaar ontwierp hij onder meer de Nederlandse bankbiljetten. Na de oorlog ging professor Oxenaar naar de Kunstacademie in Den Haag. Op een gegeven moment zat ik op die academie. En in het begin pakte me dat helemaal niet, want toen zat ik op de avondcursus, zat ik nog op de middelbare school. En 's avonds zat ik op de academie en toen ging ik alleen maar naar de bioscoop. Weet ik wel, want ik vond die leraren een stelletje op volkomen onbelangrijke harken. Ik vond toen dat ik alles beter kon dan die mensen. Ja, dat ongelukkige getekende kan ik wel wat beter. Dus ik ging altijd toen was de avondcursus in mijn ook een stuk minder van kwaliteit dan dagcursus. Maar ik ben dus ook stralend gezakt. Ik kon absoluut niet van de eerste naar het tweede jaar. Maar ik ben wel het volgende jaar toen naar de dagcursus. En dat, toen kreeg ik ineens maken met een man als Rijn Draaier. Met, Paul Citroen. Met Willem Roosendaal. En dat vond ik ineens hele interessante mensen. Daar kreeg ik een verhaal naar. Dat maakte enorme indruk op me.
En toen heb ik toch met heel veel plezier op die academie gezeten. En toen kreeg ik ineens weer ook zin om van alles te doen. Maar ja, daar heb ik dus uiteindelijk toch ook al heel snel eigenlijk de keus gemaakt dat ik... Dat begon eigenlijk dat ik het zo leuk vond om linoleum te sneden te maken. Dus waar je mee bezig bent is dan eerst allerlei voorbereidingen en allerlei zekerstellingen dat het technisch allemaal zal lukken. Dus je moet het juiste hout, je moet het juiste linoleum, je moet het goed op elkaar plakken en dan moet je de delen wegsnijden die je niet wil laten drukken en laten staan wat je wel wil drukken. Dan moet je het inkten, dan moet je de juiste rol hebben en de juiste inktdikte. En dan moet je de juiste pers hebben. En dan kan je ook nog merken, als je het te veel druk op die pers zet, dan blubbert het allemaal, die inkt eraf, en dan wordt die vorm niet mooi. En als je te weinig inkt erop zet, dan merk je ineens, er staat bijna niks op. Maar dan kan je nog ineens ontdekken, maar die schraalheid die ik nou krijg, dat is eigenlijk een hele mooie vorm. Dat drukt eigenlijk ineens iets uit waar ik zo gauw niet aan gedacht had. Dus je kunt wel allerlei ontdekkingen doen. Maar die zijn weer afhankelijk van... Nou, je kunt allerlei ontdekkingen doen, maar je kunt het ook goed doen en je kunt het slecht doen. En je kunt daar dus ervaringen in opdoen. Dan ben je dus met van alles voortdurend in de weer om tot een bepaald doel te komen. En dat vind ik heel aantrekkelijk. Dat vond ik op de academie al, merkte ik, aantrekkelijker dan die onmiddellijkheid van een leeg doek. En hier een groot palet met allemaal klodders verf en in mijn rechterhand een grote penseel. Hè? En klats, daar ga ik. Dat kan ik gewoon niet. Nou, nee, dat kon ik toen zeker niet. Ik kon wel een portret schilderen, want ik ben heel erg begaafde tekenaar. Dat klinkt zo mooi pedant. Maar nou, je hebt mensen die dat makkelijk academisch kunnen en mensen die het niet kunnen. Ik ben van een type die dus heel gemakkelijk een portret kan tekenen. Ik kan heel gemakkelijk Poortvliet-achtig tekenen. Alleen ik verkies dat absoluut niet, want ik vind dat niet interessant. Maar ik kan dat dus wel. En die angst had ik niet, dat ik niet een behoorlijk portret eraf zou krijgen. Maar om dan verder daar die verdere, het belangrijke deel, is het, ja, maar nou gaat er een uitdrukking komen, hè? Dus niet Rien Poortvliet van alleen maar een exact plaatje maken, wat verder helemaal niks uitdrukt, maar en waar ook nooit enige verandering of ontwikkeling in zit, omdat er helemaal geen emotie in zit, in mijn ogen dan. Maar dan wel die emotie, nou, dan zit je ineens, dan heb je ook eigenlijk alleen geen zin in die beperkingen van de materie. En als je die wil overwinnen, dan is dat ten behoeve van een vaste uitdrukking. En daarvoor moet je een enorme discipline opbrengen. Een enorme beperking ook aan je gezichtsveld eigenlijk. Als je moet je bijna helemaal focussen op dat doel. Nou, dat lag mij helemaal niet. Maar zo met die machines klooien en een drukpers ontdekken en al die lettertjes die er al waren, die had een ander mens al gemaakt, hè, en ik kon ze op een rij zetten en dan werd het toch iets anders. En dat dan inkten en merken hoe leuk of hoe minder leuk dat op papier uitdrukte en dan voelen aan de andere kant van papier van hé, die letters hebben een beetje relief hebben ze gekregen in het papier. Dat is toch eigenlijk ook heel leuk. En dat was weer allemaal plezier. En dat vond ik dus leuk. Vreselijk dankbaar nog steeds, hoor, dat mensen mij daar, mensen als Roosendaal, als Draaier, als Bertrand Wijs, en later dus ook mensen als Guitema, waarmee ik kennis maakte, dat die de weg wezen naar de mogelijkheid om een opdracht aan te nemen. Dus dat niet jezelf
je eigen opdrachtgever bent, maar dat er een aantal grenzen gesteld worden aan de mogelijkheden en dat je daar een vorm moet voorzien te vinden. Ja, dat klinkt misschien een beetje ingewikkeld, maar het heel eenvoudig op neerkomt is, iemand zegt, ik wil graag, hier is het prachtige verhaal van Alcestis of zo, een prachtige gedichtenbundel, en daar wil ik een vorm aan geven, maar het kan al maar in één kleur, en het kan alleen maar op die en die, in die en die oplagen, en het mag niet meer dan zoveel kosten. En het gevoel van, dan kan je, als je een beetje weet hoe je dat doet, kan je daar toch iets heel moois van maken. Dat is een soort uitdaging. Maar was het dan zo dat als je kunst in opdracht moest maken, dat je dan niet als een echte kunstenaar gezien werd? Omdat je niet iets helemaal uit jezelf liet komen of zo? Nou, dat is het juist. Dat vond ik, dat is interessant. En dat is nu heel gewoon op academisch. Was toen niet zo op, gewoon op een vrije afdeling. Dat dat duidelijk gemaakt wordt, dat is niet minder interessant. En dat is niet inferieur. Je bent niet minder vrij of zo. Je kiest alleen een andere uitdrukkingswijze. Je kiest ervoor, en dat werd ook heel goed gedoseerd van Horus, het is je eigen keus. Je kiest ervoor om gebonden te werken of ongebonden. En als je ervoor kiest om gebonden te werken, dan is dat minstens een even interessante ontwikkeling. Maar dan ben je geen vrij kunstenaar, maar dan ben je een ontwerper. Dan ben je een probleemoplosser, maar in visuele taal. En wat trok u dan aan om de gebonden versie te kiezen? Wat mij heel erg aantrok, was de veiligheid ervan. De uitdaging, dus het probleemoplossende element vind ik nog steeds. Daarom vind ik ook het baantje waar ik nu in zit ontzettend leuk. De uitdagingen, dus wat ik net al zei. Dus dat grenzen gesteld worden in een soort sfeer van, daar kun je lekker toch niet. Hè? Als ik het zo moeilijk maak en dan een gevoel van, ja, dan kan ik lekker toch. Een uitdaging. Kunt u daar een voorbeeld van noemen, van zo'n probleem? Nou, een bankbiljet. Dat is een behoorlijk probleem. Daar wordt je bijna alles onmogelijk gemaakt. Als je het programma van eisen van een bankbiljet ziet, zoals dat nu is, dat is twee dikke telefoonboeken. En als je dat doorleest als onervaren ontwerper of zo, dan leg je het moedeloos terzijde en denk je, nou, dat is al klaar. Dat hoeft niet meer gemaakt, want alle voorwaarden en eisen staan hier al in. Die zijn zo zwaar en soms zijn die eisen zelfs bij een bankbiljet, nou is dat extreem hoor, maar zijn zelfs aan elkaar tegenstrijdig. Om dan toch, ja, ik vind het dan heel aantrekkelijk om te denken, maar daar kan je toch iets van maken wat niet alleen een goed product is, maar waar je ook nog aan kan zien dat ik het gemaakt heb. En dus mijn emotionele kant, mijn esthetische bevrediging, mijn lust in vorm en kleur en lijn, die kan ik daar toch op kwijt. Ik zou je laten merken dat dat toch kan. Er zit een hele persoonlijke ambitie in ook. En dat houdt je dus steeds gaande. Dus zonder die opdracht was zomaar uit uw hand een schilderij van een vuurtoren niet ontstaan? Nee. Op de academie merkte ik, en kwam ik voor het eerst in contact, bijvoorbeeld met Georg Kroos of de Duitse expressionisten van direct na de Eerste Wereldoorlog, met de Dada mensen. Daar merkte ik ineens wat een hevig vormen dat kon aannemen. En dat het mogelijk was om die vormen aan te nemen. Alleen ik merkte dat mijn ervaringen, Dat kon ik niet aan. Dat dorst ik denk ik ook niet aan. Dat heb ik wel geprobeerd. Maar ik vond ineens het een enorme bevrijding dat plezier. Nou, voor mij, als ik werkelijk uitdrukking gaf aan mijn gevoelens in die tijd, dan had ik geen plezier. Dan was ik bijna in een inrichting of zo. Ik heb ook de grootste bewondering voor mensen als Armando of zo, die denk de discipline en de vorm gevonden hebben om wel aan gevoelens van, ik ben de waarnemer van het kamp Amersfoort of zo. Hij groeide vlak naast zo'n concentratiekamp op en heeft daar toch altijd voor die ervaringen een vorm gevonden. Dat was voor mij niet mogelijk. Nu, dus na zoveel jaar, denk ik dat het een van de belangrijkste
bewijzen van leven is, hè, van menselijk leven. Dat je er aan je emoties, aan je commentaar, zeg maar, een vorm kan geven. Dat op zichzelf, want dat doet geen enkel dier. Geeft niet aan een emotie een vorm. Ja, sommige mensen zeggen dat bepaalde vogelconcerten niet echt functioneel zijn. Maar dan zit je toch nog niet in een, wat wij dan een kunstvorm noemen. Dus dat je dat zo'n vorm ook een persoonlijk commentaar, wat ik zo interessant vind en wat ik dus zo onmiddellijk zo aantrekkelijk vond om mee in aanraking te komen op de academie, dat is dat je kunt zien hoe een ander mens de wereld ervaart en het leven ervaart. En ja, het nooit ophoudende, spannende van beeldende kunst en alles wat daarmee samenhangt, maar ook alle andere kunsten hoor, even, is dat je dus niet één commentaar krijgt. Dat het dus, daar bedoel ik mee dat het mogelijk is voor een individu om dus een partje uit die ervaring te halen en daar soms een heel leven aan te werken om dat ene partje heel precies uit te drukken. Ja, als zo'n man als, zeg maar wat, als Van der Lek of Mondriaan, dat is dan wat bekender, die dat ene part van dat denken over hoe kom ik tot een abstractie, hè, en hoe kan ik een bepaalde emotie uitdrukken in zo eenvoudig mogelijke vormen. Dan zeg ik het een beetje erg simpel, maar wat ik mee wil zeggen is, dat is niet proberen om het hele leven en alle aspecten vast te stellen, maar het knap is juist dat hij zich beperkt tot een bepaald aspect en dat probeert zo compleet en zo volledig mogelijk vorm te geven. En tot welk aspect bepaalt u zich dan? Nou, daar kom ik zo op. Wat ik zo interessant vind, is dat ik het vermogen heb, omdat er over zoveel eeuwen al kunst bijvoorbeeld staat en beeldende vormen, ook muziek en ook ballet en ook gedichten. Ik kan dus, ik weet niet hoeveel partjes zien, manieren waarop bepaalde mensen een bepaald deel van het leven hebben ervaren. Want ik weet namelijk nooit, als jij ineens zegt, God, wat een mooi bruin. Of wat een mooi geel, hè, zit hier op de tafel. Dan weet ik niet eens wat je nou precies onder geel verstaat. Ik weet wel hoe het voor mij is, maar ik weet niet hoe het voor een ander is. Maar een ander kan daar wel een soort verslag van doen in een of andere vorm. En dan begin je iets te snappen hoe een ander die werkelijkheid ervaart. Ik zie er nog steeds grote tegenstrijdigheid in zitten in het verhaal. Aan de ene kant de kunstenaar die heel direct zijn emotie uit wat u aanspreekt. Dat hij dat kan. Aan de andere kant uw eigen verhaal waar u zegt van nou, voor mij is het spannendst als ik dus in opdracht werk. En eigenlijk een beetje aan mijn eigen gevoelens voorbij mag gaan. Dat is dan toch zo. Of zie ik het verkeerd? Ja, nee, dat is wel zo. Ik heb dus vermogen gehad, anders had ik het wel gedaan, om aan mijn emoties een voor mij aanvaardbare vorm te geven. En dat we zeggen aan diepe emoties van angst of liefde of al dat soort diepe emoties. Ik kan wel aan emoties van prettigheidsbeleving of zo vormgeven. Want dat kan in vormgeving heel goed. Hè? Ik kan mij dus best verzadigen aan, God, wat is dat rood mooi bij dat blauw. En dan aan een pers staan, aan een drukpers. En dan zeg je, als dat blauw nou nog een beetje blauwer maakt.
Jee, nou is het prachtig. Dan zit ik echt te genieten. En dat vind ik dus... En waarschijnlijk vind ik dat zo aantrekkelijk. Omdat het dus ook ongevaarlijk is. Ik kan ervan genieten. En bovendien kan ik zeggen, het is ook nog nuttig. Hè? Het is iets waar iemand om gevraagd heeft. En ik heb het gemaakt. En hij is er tevreden mee en het werkt. Dat is een heel... Voor mij een heel tevredenstellend gevoel. Dan voel ik me zeer geslaagd. Ik denk dat ik er waarschijnlijk niet tegen opgewassen ben om de pretentie te hebben dat wanneer ik puur alleen maar mijn gevoel een vorm geef, dat ik daar voldoende mee gedaan heb. Hè? Dus voldoende mee, voldoende prestatie geleverd heb. Ik vind het heel, ik heb heel veel behoefte aan waardering. Dus waarschijnlijk ook terug te brengen, hoor, dat ik me graag dus veilig voel, toch weer opnieuw. Dat ik mensen wil vertrouwen en ik wil het dus ook horen. Ik wil niet meer geïsoleerd zijn, want ik denk, dat heeft er misschien ook mee te maken. Een kunstenaar is in wezen... Een kunstenaar leidt eigenlijk drie levens, zoals hij het zelf zegt. Eén als hoofd van de concernstaf Kunst en Vormgeving PTT... Eentje als buitengewoon hoogleraar industrieel ontwerpen op de TH Delft. En één als grafisch ontwerper. De bankbiljetten die hij ontwierp maakten een enorme revolutie door. De suffige koppen verdwenen en maakten plaats voor de snip, de zonnebloem en de vuurtoren. De overheid in Nederland heeft een al een lange tijd eigenlijk, maar zeker na de oorlog, een grote mate van openheid getoond. En durf ook vaak om, even afgezien om welke redenen, maar om open te staan voor... nieuwe ontwikkelingen en vaak niet zo onmiddellijk voor de hand liggende vormen van vormgeving. Dat is bij de PDT te zien, dat is bij de Nederlandse Bank te zien, dat is bij de Nederlandse Spoorwegen te zien en nog zo'n paar, ik heb het bij sommige ministeries zien. Dat is een karakteristiek. Van het Nederlandse graphic design, ook in buitenlandse ogen. Voor mij, hè, een leven lang heb ik getopt met Oostenrijkers en Duitsers. En een leven lang, misschien wel door dat getopt met die gasten, heb ik gedaan waar ik zin in had. En wat ik leuk vond om te doen. Ik heb zo geworsteld met Oostenrijkers, en die moet je nooit vergeten. Iedereen zegt altijd maar Duitsers, maar de ergste waren natuurlijk toch de Oostenrijkers. Oostenrijkers en Duitsers. Waarom ik daar zo'n probleem mee heb, is omdat ik zo'n... Omdat ik denk dat... Als er een onverklaarbare, massale misdaad gebeurt, en zeer vele misdaden gebeuren, maar toch voor alles zo'n jodenmoord, hè, als een centrale, onbegrijpelijke misdaad, als dat gebeurt in het centrum van de meest, voor ons Hollanders, dichtbijliggende en centraal-Europese beschaving. Ik had al een gevoel van onveiligheid. Ik heb een omgekeerde gevoel. In mijn opvoeding is dat gekomen van... Oh, maar als ergens Dublin is... Als ergens Mozart klinkt... Als ergens Tucholsky opgevoerd wordt... Als ergens Franz Kafka... in
volledig uitgegeven kan worden, dan is het daar veilig. Dus dat soort veiligheid. Want daar is de onzekerheid van de intelligentie. Ja? Daar is niet de vaststelling van goed en kwaad. Daar is voortdurend zoeken, daar is voortdurende eigenaardigheid. Daar staan mensen ook open voor het ontvangen van vreemde boodschappen en van andere visies op hoe het leven in elkaar kan zitten. Hoogste vorm van civilisatie, van een beschaving. Dat is een een kern van mijn gevoel ook, hoor, van onveiligheid. Dat ik het gevoel heb dat wat die organisatie van toch Duitse mensen van Oostenrijk, Duitsland, Duits deel van Polen, Duits deel, wat ze nou allemaal weer zo graag willen, eigenlijk bij elkaar zouden willen zien. Dat is Groot Duitsland. Dat juist die mensen, voor, in mijn gevoel, voor vele generaties het vertrouwen in een cultuur om zeep geholpen hebben. En dat is voor mij niet in 1945 afgelopen. Voor mij, daarom vind ik dus ook nu het uiterst. Ik zeg niet dat het zorgwekkende ontwikkelingen zijn, maar ik vind het heel eng. Dat er dus toch voor mijn gevoel, en zeker in landen als Oost-Duitsland, die nog helemaal niet aan ontwikkelings- of heroriënteringsprocessen gewend geraakt zijn, die nog eigenlijk nooit in enige democratische vorm geleefd hebben. Maar ook in West-Duitsland is dat voor mijn gevoel nog niet echt aan de orde om weer vertrouwen te hebben in de veiligheid van een beschaving. En dat uitzicht in bankbiljet? Nou, als je dat ineens erbij betrekt. Bijvoorbeeld dat in Nederland van die eigen, toch heel wat afwijkend, nou, wat aan zo'n bankbiljetten ook te zien is, toch in internationaal gezien wat afwijkende vorm. En vooral wat afwijkende vorm. In die zin wat onbekende vorm van bankbiljetten verschijnt. Dat is een geruststellend teken. Dat vind ik een heel goed verschijnsel dat een overheid dat kan doen. Dus dat die zichzelf relativeert. Dat die ook daar met een glimlach mee bezig kan zijn. En dat je eindelijk die loodzwaarheid eraf haalt. Dat ook een bij ons hoeft toch echt een bank er niet meer uit te zien. Een Nederlandse bank of zo. Dat we daar pas in geloven als er een Griekse zuilen voor staan. En 35 traptreden. En de mensen uniformen aan hebben en zo. Dat hoeft echt niet meer. Zo beschaafd zijn wij toch in die zin. Kan je aan, vind ik, is het verschijnsel dat in het buitenland Nederlandse graphic design verrassend, origineel, zo'n tentoonstelling die nu in Londen is in het designmuseum van de Nederlandse PTT-vormgeving van 1920 en 1970. Ja, dat wordt in Engeland bijzonder gevonden, omdat daar dus een soort relativering, een soort vrijheid, een soort speelsheid in zit, die, nou, om maar wat te zeggen, in een land als Duitsland nog niet echt kan. En dat is natuurlijk ook toch het griezelige van alles wat zich als fundamentalisme aandient. Of dat nou uit het Midden-Oosten komt, of hier direct uit Nederland, of uit de Electronic Church in Amerika. Die daar, wat ik daar griezelig aan vind, is dat er niet meer gelachen kan worden om het eigen standpunt. Dat zo heilig is. Hè? Op het moment dat je aan waarheden de absoluutheid gaat toekennen, dan wordt het menselijk leven gevaarlijk en moeilijk. En dat is iets wat ik dus in de Nederlandse samenleving heel aantrekkelijk vind. Het is heel kwetsbaar en soms zie je het heel erg bedreigd. Maar in dit soort opdrachtgevers, zoals bijvoorbeeld de Nederlandse Bank,
Nou, dat is, ja, dat is wel een klein aspect, maar het is toch een belangrijk aspect dat dat kan. Dat dat die soort glimlach kent en dat dat zo ook zo consequent over zoveel jaren. He, niet als een opwelling een keertje, want dan gaan we ook eens een leuk biljetje maken. Maar dat is een heel consistent beleid geweest. Heel veel over het verleden gepraat, over het heden. Hoe zit het met de toekomst? Ik wil heel graag datgene, vooral ook wat ik in de oorlog meegemaakt heb. Daar wil ik alsnog een vorm aan geven. Maar wat ik daardoor dus heel graag zou doen, dat is een soort gecompliceerd. Nou, wat ik, ja, laat ik maar zo zeggen. ik zou dat graag eens aan kinderen uitleggen. Ik zou dus heel graag kinderboeken maken, maar met een soort absurdistische achtergrond. Schrijven. En tekenen. Ja. In deze uitzending van Een Leven Lang hoorde u een gesprek met professor Oxenaar. Interview en presentatie, Carla Beekman. Techniek, Pieter de Bruin.